Wat is jullie favoriete kleur? Bij mij rood. Bij mij blauw. Ja, dat weet ik, ja. Je moet het eerst de vraag stellen. Oké, opnieuw dan. Vlees of vis? Vlees. Ja. Nee, maar dat was zo niet. Dat is heel echt. Liefste liefje, hier staan we dan, na bijna 5,5 jaar. 5 jaar die voorbij zijn gevlogen alsof we elkaar gisteren pas leren kennen. We hebben samen al zoveel mooie, emotionele, moeilijke en onvergetelijke momenten meegemaakt die ik met niemand anders had willen delen. We zijn bij elkaar gekomen, niet omdat we helemaal hetzelfde zijn, maar net omdat we elkaar perfect aanvoelen en aanvoelen. Eén blik naar elkaar is genoeg om elkaar duidelijk te maken hoe we ons voelen en hoe graag we elkaar zien. Jij bent degene die zorgt dat ik de betere versie van mezelf ben. Dat ik eerst nadenk voor ik iets zeg en af en toe mijn ongelijk eens durf toe te geven. Liefste Freya, Sjoe. Toen we elkaar 5 jaar geleden voor het eerst zagen, was ik sprakeloos. Wauw. We spraken toen verschillende keren af en hoe meer we aan het praten geraakten, hoe meer ik doorhad wat voor een lief, zorgzaam en prachtig iemand jij bent. Ik weet dat ik niet altijd de makkelijkste ben. Maar ondanks dat en mijn koppig karakter, blijf je me graag zien en ben je er altijd voor mij. En dat betekent heel erg veel voor me. Je bent er altijd voor mij geweest en hebt me in alles gesteund. We hebben ondertussen al een prachtige dikke 5 jaar achter de boeg en deze had ik met niemand anders willen meemaken. Ik beloof om altijd bij je te blijven, om er voor jou te zijn, om je te steunen en voor je te zorgen. Ik beloof om je graag te zien, om je gekke kuren, je koppigheid, zorgzaamheid, om je ongelooflijk doorzettingsvermogen en je harde werken. Gewoon om wie je bent. We gaan ongetwijfeld nog veel mooie momenten meemaken en ik kijk er zo naar uit om de rest van onze toekomst samen te beginnen. Met jou naast mij is alles beter, mooier, heeft ieder moment zoveel meer waarde en koester ik alles veel meer. Samen zijn we sterker dan eender wie en kunnen we alles aan. Als alles in de wereld misgaat, blijven wij gewoon samen vechten. En ik ben er zeker van dat alles altijd goed komt. Weet je waarom? Omdat ik zeker ben van jou en omdat ik zielsveel van je hou voor altijd. I wait to see your golden smile. Feel of a thousand kisses. Oh, stay. Up to hold your sunlit face. Feels like a handful of silk now. I'm in your warm embrace. Oh, I hope this feeling lasts till the oceans turn to glass and the world around us turns and fades to black. Forever young, gets the stream of time we'll run.
Met de lichtjes. Dus het was zo nog iets te vroeg om naar daar te gaan. En dan zijn we eerst iets gaan eten. En dan liep dan wat uit. En dan zei ze na het eten: kom, ik wil gaan slapen. Hè. En dan ben ik al in paniek. Nee, we moeten nog naar de airport. Ja. En dan kwamen we daaraan. En dan, ik was al super moe. Dus echt, allee, kom maar, we gaan nog eens naar de airport. Maar het was toen met die terreurdreiging. Dus er was alles was afgesloten om een Eiffeltoren. En je zegt toen ineens de paniek in de van hoe kunnen we een Eiffeltoren niet zien? En hoe kan dat nu? En ik dacht dan, nee, wat krijgt u nu? Dus wij door de controle. Ja, en dat was dan een metaaldetector. Maar ik had de ringen en zo bij. Dus ik dacht, als het niet gaat, dan dat. Dus ik stuur haar eerst erdoor. En zegt zo, ja, ga maar. Ik heb dan tegen de security man de ring laten zien en zo shh. En ik mocht er al gewoon door dat piepte kaart, maar wat doe je net dan? Helemaal gefolieerd en al. Echt, allee, dat is hier top, ik zie er kei bedreigend. Maar we zijn dan toen binnen geraakt. En dan dat je kei zenuwachtig gaan doen, dacht ik, klopt. Wat doen we? Ik ben even naar beneden gegaan. Het verhaal erachter is eigenlijk onze allereerste vakantie toen wij een half jaar samen waren. Zijn wij ook naar een Eiffeltoren, alleen naar Parijs geweest op vakantie. Dat was onze eerste vakantie samen. En dan was er onder een Eiffeltoren een bandje aan het spelen. Ja. En dat nummer zijn we toen, als we ooit trouwen, wordt dan onze openingsdans. En dat is ook geweest. Ja. Zo. Dus dat wel een betekenis dat daar is. Heel erg. Heel goed. Pom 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 pom.